22 jaar, Monique. Ruim 22 jaar was jij de ultieme ambassadrice van Hulst. En je droeg in die tijd bij aan het versterken van onze stad en onze gemeente en aan de zichtbaarheid daarvan. En daarvoor verdien je erkentelijkheid en dank. En die woorden, die ga ik kracht bijzetten door jou te vertellen dat de gemeenteraad van Hulst op 11 december 2025 heeft besloten om jou de erepenning in goud van de gemeente Hulst te geven. Ja, geweldig. Wie krijgt er nou een erepenning van Hulst? Echt, ja, zo totaal niet verwacht. En ik heb alles met zoveel plezier gedaan. Dat ik denk, ja, weet je, het ging gewoon vanzelf. Om 2 uur moest ik op het Landshuis zijn, dat is mijn werkplek. En nou, daar hadden de collega's, zowel van het Infopunt als van het museum, die stonden daar allemaal te wachten, de vrijwilligers en allerlei bekenden. En kreeg ik een toespraak van onze voorzitter van het bezoekersmanagement, Diana van Damme-Vassaert. Dan hebben we geklonken en toen hadden ze nog een verrassing, hadden ze een tentoonstelling ingericht van mij. Die ging helemaal over mij in de speciale expo-ruimte. Ik heb nog nooit zoveel foto's van mezelf aan de muur gezien. Echt geweldig, geweldig. Nou, en toen was het tijd om naar het gemeentehuis te komen voor de receptie. Ja, en toen kreeg ik van de burgemeester een speech. En ja, dan die erepenning, ja, dat is echt geweldig. Dat vind ik iets, ik zeg ja, ik ken maar heel weinig mensen die gekregen hebben. En ik zeg ook, die mensen zijn meestal oud. Dat ben ik toch niet, maar ja, uiteindelijk ga ik met pensioen. Dus ik begin er dan toch ook wel al een beetje bij te horen. En genieten. En natuurlijk, ja, daarna, ik ga gidsen. En ik blijf ook gewoon bij het merkteam. Ik ben ambassadeur van Hulst, dat blijf ik natuurlijk. Ik blijf bij het merkteam en een beetje bij wat groepen betrokken. Gewoon om ja, ook een beetje ook nog dingen over te dragen en kijk, een beetje uit te lopen, zeg maar.